Welkom weer terug bij een nieuw video op het kanaal. Vandaag spelen wij weer Emergency Hamburg. En ik ga eventjes kijken of deze, ja, die heeft natuurlijk al lekke banden. Die kans die was aanwezig en die heeft ook geen wanted level. En de juweliers is net dus overvallen en voordat ik de video op start. Hè. Dus ik ben een beetje op zoek naar die persoon. Dus ik ben benieuwd of we die nog kunnen gaan vinden hier bij de juwelieren. Er wordt wel geschoten. Oeh, dat maakt. Nou ben ik benieuwd. Waar kwam dat vandaan? Sowieso richting de prison. Ik geloof dat ik met niet heel veel politiecollega's ben. Even kijken. Hallo, en wie ben jij? Jij bent een FB. Jij bent hartstikke wanted. En die is geliefd. Oké. Nou, dan gaan wij denk ik lekker wachten op de volgende melding. One eternity later. En mijn collega gooit er zojuist stopsticks voor deze groene auto. Dus wij gaan er even lekker de achtervolging op inzetten. Yo, ik ben aangereden. Hij is gepakt door mijn collega. Mooi. Even kijken, en dat was natuurlijk de undercover collega. Dus we hebben hem mooi aangehouden. Dan gaan we denk ik weer lekker wachten op de volgende melding. 2000 years later. Een arrestankstelle wordt overvallen. Dus daar gaan we even snel naartoe. Even kijken, die staat hier nog steeds. Ik weet niet wat deze man probeert, maar hij springt in zijn auto terwijl we hem gewoon zwaar ingebokst hebben. Dus die hebben we mooi uit de auto getrokken. Die steken we lekker in de auto en die gaan we even lekker overbrengen naar de gevangenis. En er wordt een vendingmachine bij de car dealer overvallen, dus daar gaan we even snel kijken. Later. En we hebben de persoon gevonden, dat is een blauwe Audi RS4. Dus dat wordt wel een probleem met achtervolgen, want het, die is net zo snel als die van mij. En dat is een van de snelste politieauto's. Dus tenzij we iemand hebben met een Porsche, gaan we hem waarschijnlijk niet bijhouden. Maar we gaan hem natuurlijk niet weg laten komen. Dus we gaan het zeker proberen. Even kijken. Iedereen die rijdt hier tegengesteld, dan gaan we dat maar ook doen. En dan gaan we even naar hem zoeken. 2000 years later. Oeh, en ik heb iemand gevonden die wanted is. Die heeft waarschijnlijk Osso Fuel overvallen net. Waar we een melding van hebben gekregen toen we er langs reden. Dus die groene Ferrari die nu keihard voor ons wegreest. Dus dan gaan we daar maar eventjes de achtervolging op inzetten. Hop, deze erin gezet. En hij is aangehouden door mijn collega. Wat mooi. Gaat die boeler nog leuk lopen doen? Of laat hij hem... Ja, dat komt wel goed, denk ik. Nou, wij gaan dan lekker weer met vervolgen. Ik zie dat de juwelier wordt overvallen, dus dan gaan we daar maar eens even een kijkje nemen. Later. Nou, die juwelieroverval die was ook al eventjes geleden. En het alarm gaat niet meer af. En ik denk dat er ook niet al meer binnen is, want er staan geen auto's. Dus dat is denk ik gewoon afgesloten, dat stukje. Er rijdt daar iemand op een quad rond. Dat is zeer sus eigenlijk al. Want meestal rijden er geen mensen op quads rond. Even kijken. Die is niet wanted zo te zien. Die naam die staat niet in het lijstje. Laten wij gewoon wachten op de volgende melding. Dat gaat veel sneller. Ja. Tenzij we die andere Gogum vinden, die hebben we toevallig gevonden. Dat is deze witte Mercedes E-klasse, dus daar gaan we de achtervolging op inzetten. Hop, verdachte getaserd. Aangehouden en die hebben we eventjes mooi gepakt. Die gaan we even lekker overbrengen naar de gevangenis. 12 seconds later. En de juwelier is ook weer zojuist overvallen. Dus dan gaan we ook even snel weer kijken. Door die mafketel op een kwad. Dus laten we er even achteraan gaan.
Zo, hoppa, die hebben we gepakt. Prachtig. Dan gaan we die even lekker overbrengen naar de gevangenis. En er is een automaat overvallen, helemaal bovenin. Maar waarschijnlijk hangt mijn camera daarvoor bij Haven City, bij dat vlot waar de dealer soms zit. Dus ik denk dat we daar eventjes snel naartoe moeten racen. Ook al denk ik dat die persoon al best snel daar weer weg is. Dus ja, die komt hier waarschijnlijk nu op me afrijden. Nou maak ik een hele grote fout. Nou heb je een hele grote fout gemaakt, meneer. Oh, het is een collega. Serieus, soepel. Ja, dan is er hier waarschijnlijk niemand meer. Dus ja, die heeft hij dan wel aangehouden waarschijnlijk. Want die auto die hier staat, die komt hier niet meer weg, ben ik bang. Oh, hé, hey, die is wanted. Wat de hel? Die is gewoon wanted. Laten we die dan eventjes proberen te pakken. Zo, hier liggen we nog wel eventjes, denk ik. Want er gaat sowieso geen ambulance komen naar het water. Dus ik denk dat we jullie gewoon zometeen weer terugzien. Hoppa, en we hebben iemand gevonden. OO08. Hop. Ja, mevrouw, meneer, geen idee. Hop, we hebben jou. Oh, drie banden lek. We gaan daar denk ik gewoon gelijk de achtervolging er lekker op inzetten. Hoppa, taser ingezet. Aangehouden. Die gaan we eens even lekker overbrengen naar de gevangenis. Prachtig. 12 seconds later. Even kijken. We hebben een melding gekregen. I am gonna jump from the fire department and die. We hebben een suicide melding. Oké. Moeten we dan denk ik wel een beetje serieus gaan nemen. Laten we voor de zekerheid gewoon even. De hele weg afzetten is misschien ook een beetje overdreven. Maar zeker een groot deel. Even kijken. Is die persoon wanted? Is die persoon wanted? Even kijken. Hij zet een deel van de weg af. Ja, we kunnen het zeg maar niet lezen. Maar ik weet dat als ik daar sta, dat ik het dak op kan. Dus ik ga helemaal. Nee, geen taser meenemen. Dat is natuurlijk een beetje bedreigend als je dan opeens naast je staat. Wat we eventjes gaan doen is we gaan eventjes helemaal naar het dak en dan naar het balkon, zodat we op het dak kunnen komen. Zo. Dan gaan we eventjes snel hier kijken. Ah, die pakt ook even een ladder erbij, joh. Ah, er is ook al een andere collega hier op het dak. Eventjes een energy drinkje drinken, anders dan kom ik er ook helemaal nooit. Ja, het is niet dat we die ladder nu onder hem weg kunnen mappen of zo. Hop, op het dak gekomen. Gaan we op, zo naar het dak. Zo, en. Bruh. Ah, oké, en nu? En nu? Wat wil je dat we gaan doen? Behalve met de glijpaal naar beneden, als dat kan. Of moet je daarvoor op het brandweerteam zitten? Ja, dat we kunnen allemaal met de glijpaal. Hoppa, even kijken. Is er ambulance? Zou er ambulance zijn? Ik denk niet dat er ambulance is. Nee, er is geen ambulance. Werkzeuglade wordt overvallen. Ja, ik denk dat we daar maar gewoon naartoe gaan. Als ze toch is gesprongen, dan ben ik niet meer zo nuttig hier. Dus we gaan eventjes snel naar de toolshop, want die wordt overvallen. 2000 years later. Hop. Hey, meneertje, staan blijven. Hey. Hey. Doe eens even lief. Oeh, waar is die nou? Ja. Hoppa. Ik heb wel een stopstick op het dak gelegd. Maar we hebben ook in ieder geval vier van zijn banden lek. Dus we gaan eventjes op de rode Passat de achtervolging inzetten. Nou, dat was echt de meest korte achtervolging ooit. Dat hebben we nu al. Hij is gewoon vol gecrashed met een politiebus. Dat is af te raden, weet je. Die dingen die zijn hard. En zoals je ziet rollen ze ook om en dan kun je er niet meer langs. Even kijken. UI, is die ook nog wanted? UI is niet wanted. Even kijken. Ja, nou dat is de laatste die wanted is. En die hebben we ook mooi. Dus we gaan deze even lekker overheen naar de gevangenis. 2000 years later. Oeh, ik ben toevallig helemaal boven in de map. En de hoflade wordt overvallen.
Dat betekent dat ik er gewoon dichterbij dan dit kan ik niet zijn. Ik zet allemaal lichtjes uit. En ik gooi ook mijn motor uit. Dan komen we gewoon helemaal onverwachts. Komen. Ah shit. Nou, toen kwam het helemaal ongezien en ongehoord. Kwam een beetje niet meer van. Hop. Nou. En hij liefde gewoon gelijk. Oeh. Hij zag gewoon de hele bende oplichten met blauwe lampen. En dat ging. Ik lief toch maar. Ik lief toch maar. Nou, veel succes in de gevangenis, zou ik zeggen. En dan gaan wij lekker, denk ik, een einde maken aan deze. Ja, het duurt wel alweer heel erg lang, geloof ik, te zien aan mijn opname. Dus ik wil jullie graag weer terugzien morgen om 5:30 bij een nieuwe video. We hebben deze video lekker 323 XP verdiend. Ik vind het helemaal prachtig. Ja, nou, ook abonneer dan zeker. En dan zie je graag morgen weer terug bij een nieuwe video. Tot morgen maar weer.